De schade is enorm. Deze BMW is volledig uitgebrand en totaal los. Tot groot verdriet van de eigenaar. Hij wil niet voor de camera reageren. De auto van de buurman, een Fiat Punto, heeft ook flinke schade opgelopen. De eigenaar is verbijsterd. Dat je vanochtend wakker wordt en je wilt naar werk, zie je auto opeens zo. Dus het is gewoon belachelijk dat ze aan andermans spullen komen. Gisternacht rond 4:30 brak de brand uit. Op beelden van een buurman is te zien dat de vlammen al meters hoog de lucht inslaan als de brandweer eraan komt. Er is geen redden meer aan. De BMW brandt volledig uit. De meeste buurtbewoners willen niets voor de camera zeggen, maar vrijwel allemaal gaan ze uit van brandstichting. En ook de politie sluit opzet niet uit. Er wordt dan ook uitgebreid onderzoek gedaan. 2 weken geleden, aan de achterkant van dezelfde woning, vloog er ook al een BMW in de brand. De sporen zijn nog te zien. De politie onderzoekt of er een verband is. Nou, die link lijkt er nu natuurlijk wel te zijn, nu er vannacht weer een auto in brand is gegaan. Het is nog niet feitelijk aangetoond. Van die brand op 12 augustus weten we ook niet zeker of die in brand is gestoken. Het leek er wel op, daarom hebben we ook direct een buurtonderzoek ingesteld. Nou, nu die link er mogelijk is, gaan we dat zeker samen onderzoeken.